Goedemiddag allemaal. Bert, bedankt voor deze kans. Het lijkt waarachtig wel een dans, waarvan ik de passen nog niet ken. Maar ik ben zeer verheugd dat ik hier ben. Staat u mij toe dat ik mezelf even voorstel. Mijn naam is Bassie de Boer, .nl. Ik ben een schrijver, heel soms een zanger. Hopelijk op dit moment uw blik vangen. Omdat ik liever een jongetje was, noemen sommige mensen mij Bas. En vinden ze me heel erg stoer, dan zegt men de boer. Er wordt gezegd dat schrijven zit je in je bloed. Ik heb wel zeker één fan, die vindt mijn schrijfsels goed. Vergeeft u mij dat ik het nogmaals vertel. Mijn naam is Bassie de Boer, .nl. Het is bijna een jaar geleden dat ik werd geconfronteerd met een vrouw uit een ver verleden. Zij bracht mij aanvankelijk licht van de wijs. Ik nodig u uit voor een bijzondere reis. Als was het een vliegend tapijt voor twee, neem ik u mee op mijn tablet-pc. Beginnend als random tegenspeler in een woordspel, bleek zij al spoedig zeer adorabel. Wij voerden kleine gesprekjes over lekjes en gebrekjes, over kind en huisdier, kortom, we hadden plezier. Zij won, ik verloor en we gingen maar door. Maar toen ik na maanden haar foto zag, was ik compleet van slag. Na een door ziekte veroorzaakt anderhalf jaar durend writersblok, wond zij mij op, als was ik een klok. Er was geen ontkomen aan. Ik zag door haar weer licht. Ik schreef voor haar het volgende gedicht. Ik voelde haar hand in die van mij, volledig vrij, daar neergelegd. Geen woord gezegd, elkaar nooit ontmoet. Zij voelt zo intens. Prachtig mens. Ik heb mij niet vergist. Zij en ik, we coexist. Ze werd hierdoor geraakt. Ik heb haar met mijn woorden geschaakt. Ze was er even stil van. Zei toen, nou ja, wat jij kan. Er groeide een band. Die blijkt tegen orkanen bestand. We laten elkaar volledig vrij. Ik haar en zij mij. Ik heb de gewoonte om mensen die me dierbaar zijn een bijnaam te geven. Dat doe ik al mijn hele leven. Ik gaf haar een naam, afgekort Mal. Nou, zei ze lachend, dat ben ik al. Het staat voor Mi Amiga Latina. Ze geven me adrenaline. Je zei wat jij kan met woorden. En jouw woorden boorden een rotsblok uit mijn ziel. Het viel op de grond in duizenden stukken. Als waren het bloemen om te plukken. Jij hebt met jouw woorden mijn ziel geaard. En daarmee
al die bloemen gezaaid. Pluk ze maar, vrouw. Ze zijn allemaal voor jou. Tien uur 's avonds en nog licht. Jij aan mij en ik aan jou, niets verplicht. Pure vrijheid, pure blijheid. Het leven is toch zo bijzonder. Jij en ik zijn echt een wonder. Verbonden via ons hart zijn wij echt een paar apart. Verbonden door de eeuwen heen. Zo apart, maar nooit alleen. Ver nadat ik je naar bed bracht, geef ik je nog een kus, heel zacht. Ik weet, het is al nacht, maar hij wilde nog een rondje met een ander hondje. Dus we liepen nog op straat. Ja, ik weet, het is al laat. Maar langs het kanaal is het zo prachtig allemaal. En jij lag al op je plek, aan veiligheid geen gebrek. Dus ik danste daar alleen, met jouw armen om mij heen. Je noemt het weelde, dat ik je streelde, met woorden. Er groeien akkoorden, er groeit muziek in mijn kleine fabriek. Terwijl jij slaapt, worden zinnen bijeengeraapt. Gewoon, omdat ik van je hou, jij... Ik ben mijn ideale vrouw. Twee zielen die voor elkaar vielen, vele levens geleden. Nu schrijver en muze, nog steeds tevreden met elkaar. Ongelooflijk, maar waar. Niet dat ik nooit naar haar verlang, maar er is geen drang. En de rust die zij nu brengt, die zij met woorden en vreugde mengt, alleen dat is van belang. Die rust, woorden en vreugde brengen dankbaarheid en dat bevrijdt. Mi amiga Latina reageerde met de mededeling dat ze veerde. Dat ze was blijven zweven, 10 centimeter boven het beton. En vroeg of ik misschien wist hoe dat kon. Ach lief, mijn lieve lief, dat hoef je niet te vragen. Ik zei toch dat ik je zou dragen. Als het je is gegeven dat je door woorden iemand kan laten zweven, 10 centimeter boven het beton, en je wist niet dat je dat kon, dan overkomt je een wonder. Dat is wel zo bijzonder. Dan ben je een gezegend mens. Dat iedereen dat kan, dat is mijn wens. Het is mij overkomen. Daar kon ik alleen maar van dromen. Het is werkelijk waar. Vraag het maar aan haar, waarop mi amiga Latina reageerde met een zonneklaar, echt, eerlijk waar. Mijn muze, mi amiga Latina, noemt zichzelf reëel en nuchter, geeft wat gevraagd wordt, soms wat schuchter. Ach muze, wat zijn je woorden cru? Wij leven immers in het nu. Laat ons toch een sprookje dromen. Stop voor eeuwig toch met schromen. Het gaat toch niet om jou of mij? Wij zijn alle levens vrij. Maar wie in het nu kan dromen, voelt de liefde beter stromen. En is de stroom van liefde veel, is wereldvrede heel reëel. Dank u wel.
De volgende dichter die op het podium is uitgenodigd is Mirich van der Tor. Die wel eens vaker hier en daar bij poëzie gelegenheden tegen in Amsterdam. Jazeker. Bij de daar ook. Ja. En je hebt ook zelf geloof ik een podium. Ja, nog steeds. Parooltheater, het is Pietersport Steden, voormalig weer Parooltheater. Ja. Het is nu een torpedotheater officieel. Nodig ik wel eens dichters uit om hun werk voor te lezen. En wat vind je zelf nou het fijnste podium om op te treden? Moet ik zeggen, ja, dat vind ik een moeilijk eentweding te zeggen, maar ik vind wat Betty Gerti Staal doet in die Pinto-huis. Dat is toch heel goed. Dat is een heel mooi zaaltje, een mooi plafond. Ja. Schitterend. Ik kwam er als kind al boeken lenen in het Pinto-huis. Max en de Maximus. Oké, Mirich van der Tor. Ja, dankjewel. Fantasie. Bij kaarslicht dansen de donkere ogen van weemoedige kluizenaars. Hun aureool straalde in alle hoeken van de grot. Zoete geuren van walmende kruiden benevelden ons. Ik had haar verwacht, voor de eerste vogel in het bos, zijn melodie van licht en warmte zong en huiverde in de mist uit de rivier die kolkte in de kloof. Trok mijn berenvel om mij heen en nam een slok rum. Daar verscheen ze, golvend uit de aarde, gouden vlam die mij omhelste, liefste, lieve woordjes in mijn oor fluisterde. Ik walste de ruimte door.